Zonder de start van Burgernet, 3 jaar geleden, had de politie 400 oproepen dienen. Deze weekend nog werd er zo een stellend koetsje weer omvoen. Al met al is er nou een netwerk van 40.000 Friezen die het bellen of sms'en worden keer na een misdrijf. Er is heel veel belangstelling om mee te doen. We zien ook heel weinig opzeggingen, zeg maar. Want je bent deelnemer, je kunt vrijwillig lid worden. Je zou ook eventueel weer kunnen afhaken als je dat zou willen. Maar we zien heel weinig mensen die daarvoor bedanken. Dus er is een grote bereidheid om mee te doen. Van de morgen haar wegvouwen Friese gemeenten haar onderstetten bij Burgernet. Alleen naar 8 Karspelen, Weststelling-Werf en Schiermonnikoog twijfel je nog een deelname. Burgernet liep dus een groot succes. Toch gaat de politie op gewoon gemeenten wel inpraten moeten. Gemeenten hikken soms aan tegen de financiële bijdrage die eraan hangt. In een enkel geval hikt de gemeente tegenaan te zeggen, ja, wij vinden het principieel een taak die thuis hoort bij de politie. Nou, van dat laatste zeggen wij, het bevorderen van veiligheid voor je inwoners is net zo goed een gemeentelijke taak als een politietaak. Dus we zouden heel graag samen willen optrekken. Zo'n 2008 binnen 80 zaken oplost door de inzet van Burgernet. En kan de politie ook vooral volle vlugger dieren onhouden. Al keer dat dit hier naar oervallen op een juwelier in Jouwert en een casino op een Lemmer, goed mis. De verkeerde mensen waren oppakt. Dat gebeurt ook in het reguliere werk, los van Burgernet. Wij maken vele aanhoudingen per dag, per jaar. Het blijft mensenwerk. Als regel zitten wij daarin overigens gewoon goed met onze actie. Maar in een aantal gevallen kan het zijn dat we naar aanleiding van een signalement optreden. En dat dan toch blijkt dat het uiteindelijk niet degene is die we moeten hebben. Nou, dat kan gebeuren. Maar dat zijn echt uitzonderingen op het grote geheel.